Zingen, ja, zingen. Ja, ik denk ook. Ah, ja, dat was toch leuk, man. Dat maakt toch nou, niet uit. Nou, toch denk ik achteraf dat... Had je niet moeten doen? Fouten, ja. Meen je dat? Ja, nou? Ik meen het. En ik heb enorm veel was dat plezier. Jouw fout? Ik zingen. Denk achteraf dat ik had dat niet moeten doen. Gewoon alleen in de badkamer? Zingen in de badkamer, ja, en trainer moeten zijn? Ja, denk ik wel. Ik denk achteraf veel mensen dat ik ken in de voetbalsters barrière, als je dat niet had gedaan, dan misschien had je... Had je toch een topclub gehad? Nou, ik zeg niet. Jawel. Maar het is... Jij had graag Feyenoord gedaan. Jawel. Hè? Ja, graag, maar het was... Is er nooit van gekomen? Nee, ik denk dat het had toch iets te maken met dat... Met dat zingen? Met dat zingen en... Een beetje te veel in de publiciteit. En ze dacht, nou, is het een clown? Is het een comic? Is het een goede trainer? Wat is het voor een figuur? En ik had ook soms met spelers dat ze schreven een artikel over mij. En ik zei, je kunt met hem lachen, joh. Maar ik denk, zeg nou iets over mijn training. Zeg nou iets wat ik doe. Dat ik zweet mijn laatste en werk met jullie dag in en dag uit. En we hebben soms lachen. Maar ze schreven van, ja, we juist niet verschrikkelijk lachen. Ik denk, nou ja. De bestuurleden, ze lezen allemaal die bladen. Zo, nou ja, je kan lachen met Joeks. Ja. Wat ik vind zo leuk nu is dat Van Gaal toch weer spaart met mij, gespeeld. Meijer bij Feyenoord is ook linksbuiten geweest met mij. Dikkie Advocaat is weer mij geweest. En de Erik Gerritsen is nu bij Leers, was bij mijn MVV. Er zijn veel jongens dat ik heb meegemaakt. Zijn nu goede trainers. Fantastisch. We waren dit net over zoals Danny. Ik vind Danny nou ultra briljant. Ik ben zo trots dat Danny Blinder bij mij gespeeld heeft. Ik vind wat hij heeft gedaan is super, super. Van Rex Bak, van mij, Johan Cruijff, brok in de Joost. Heel goed gezien door Johan, hè? Heel goed gezien, hè? En dan is hij omgeschakeld naar laatste man. En nou is briljant. Wil je begraven worden in Wales? We hebben veel over... Ik weet het niet. Ik denk het wel. Land of my fathers is het, hè? Dat is het volkslied, hè? Ja, Land of My Fathers. Ja, maar ik heb ze wel eens gezien bij zo'n rugbywedstrijd. Ja. Dan gaan ze zingen, nou, dan, dan gebeurt er wat, hoor. Ga door je dan heen, zijn ze het. Oh. Ik heb daar een keer in Cardiff Arms Park dat hoorde. Hè. En iedereen zingde. Iedereen. Als je je bek dicht hebt, dan kijk eens je zo naar. Als je de woorden kennen, je moet je bek bewegen. Je bent trots, hè. En, ja, maar dat hebben wij niet. Daar hebben we geen last van. Nee, ik denk het niet. Nee, ben je gek. Maar dus ze zijn niet trots. Wat jij mij vertelde vroeger. Dat jullie speelden jij voor Young Wales. Oh. En dan lagen die shirtjes klaar. Ja, je broek toch? En je kousen. Ja. En die shirts waren er niet. Die waren er ik niet. Ik kon de trainer binnen met de shirts. En die rode, met een groen ding hier. En die zegt, nummer 2. Nummer 3. Nou is 5. Nummer 5, Barry Hughes. Here's the shirt. Wear the shirt. Hebben wij toch be niet? Proud of the shirt, son. Ja. Be proud, eh? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.